Moeilijk met Pelt, goeiedag. We zijn allemaal die interessante parkstadders. Ik ga deze middag met een mevrouw afgekald die ons heel veel te vertellen had. En hij steed het, Martine Gerards-Hazen. Hoi Fred. Wat fijn dat ze met mij wilt schallen, Martine. Heel fijn, leuk. Verzet ons erbij. Wat wil ze drinken? Een Spa Blauw, mocht dat ook? Spa Blauw, zeker. Ja. Hebben we dat? Spa Blauw? Martine Gerards, geboren Hazen, dochter van Paul Hazen, een van de onderkoningen van Groot-Genij. Die man is helaas al lang overleden. Maar Martine, doe zit hij en dat is in de kracht van die leven en fijn dat ze met me wil skallen. Het is begos op hele met Martine, nummer van Damara, hè? Ja, dat klopt. Maar ik ben geboren in het Weverziekenhuis in Helle. Gelukkig. Daarna ben ik opgegroeid op Groot-Genij, op Hellehei. De eerste 8 jaar van mijn leven heb ik gewoond op de Goosenwei, van die oude mijnwerkershuizen. En toen mijn oma stierf, mijn opa en oma hadden vroeger een eierhandel op Groot-Genij. Toen mijn oma stierf, zijn we teruggegaan naar het ouderlijk huis en heb ik gewoond op de Rennemigstraat, in het doorlopend stukje. Ja, oké. Dus. Zeg, en Martine gaat naar school, dat was... Ik ben op Hellehei naar school geweest, dat was, toen hadden dat de Schacht. Nu heet dat basisschool Mijnspoor. Maar dus eigenlijk op de Schacht van Oranje Nassau ben ik naar school gegaan. Ja. En dat ging dat het verrekt, dus Martine gaat naar de middelbare school. Ging ze dan richting Sint-Jan of richting Bernardines? Uiteindelijk ben ik naar Bernardines gegaan. Wel als enige van mijn basisschool, dat wordt toen. En toen ben ik begonnen aan het gymnasium in Bernardines. Maar talen was niet helemaal mijn ding. En uiteindelijk heb ik het ateneum na 6 jaar afgerond aan het Bernardines College. Ja. En dan ging ze rechten studeren? Ja, dat klopt. Maastricht? Of? Ja, ik vond het allemaal heel fijn toen, dus laat ik dat even vooropstellen. Dus op kamers gewoon was niet helemaal aan mij besteed. Ik hou mijn hobby's toe, mijn vriendinnen toe. Dus ik ben in Maastricht gaan studeren. Daar ben ik aan Nederlands recht begonnen. Maar na 2 jaar heb ik 1 vak van mijn propedeuse niet gehaald, dat was bestuursrecht. En toen ben ik nog 3 jaar heb ik mijn bachelor gedaan aan de Hogeschool Zuid. Hogere juridische opleiding hadden dat toen. En toen dacht ik toch, ja, ik wil toch wel gerne mijn master in de rechten halen. En uiteindelijk heb ik nog een jaar eraan vastgeplakt. En toen heb ik mijn master staats- en bestuursrecht gehaald. Dus dat vak hoe ik uiteindelijk eerst voor ben moeten weggaan, heb ik uiteindelijk toch wel behaald. Oké. Nou ja, voor grond misschien is ook wel eigenlijk het vlot, maar dat geeft ze al aan. Daar had ze een leuke jeugd gehad, veel gespeeld op straat waarschijnlijk nog in de oude Rennemig en op de Goosweg. Ja. Daar worden ook allemaal nog niet zo druk met auto's enzovoort. Dus misschien is de stap het groot, misschien wil ze dan nog wel gaan over kwijt of... Nee, ik heb het gewoon heel fijn gehad, denk ik. Ik heb nog een broer, Stef. Dus we zijn met z'n vier, ben ik in een heel fijn gezin opgegroeid. Vooral heb ik het allemaal heel fijn gehad. Wel echt met de wortels op Groot-Genij. Mijn papa en mijn broer zijn prins geweest natuurlijk, bij de Bokkerreis. Dus we zijn eigenlijk in de carnavalswereld opgegroeid, maar ook in de schutterie. Ook op de voetbalvereniging Groene Ster, maar echt alles een beetje Groot-Genij. Ja, komen we voor nog even te spreken. Maar die carrière, wanneer ik dat zo de cv een beetje doorgenomen, dat is eigenlijk majeur gegaan vanaf de universiteit. Of wordt dat toch misschien allemaal nog niet zo meteen 1, 2, 3? Ik mag niet klagen, laat ik dat voorop stellen. Toen ik net klaar was bij de universiteit, was ik wel op zoek naar een baan. Maar ik had ooit stage gelopen bij Manpower. En via Manpower ben ik toen weer uitzendwezen. Ja, ben bij 2 tijdelijke contracten terechtgekomen. En toen stond uiteindelijk een vacature online van een persoonlijk medewerker, bestuursadviseur van een gedeputeerde. En toen dacht ik, dat is natuurlijk iets wat geweldig aansleet bij wat ik gestudeerd heb en wat ik ook echt leuk vind. En de gedeputeerde was lid van de schutterie van Brunsum. Dus ja, zo werkt dat natuurlijk. En toen heb ik hem natuurlijk op de Schuttenwei aangesproken. Toen heb ik gezegd van Erik, je hebt die vacature gezien op wat voormalig gedeputeerde Erik Koppen. Ik zou die echt heel leuk vinden, maar zou ze de prijs stellen als ik überhaupt solliciteer?
En daar reageerde hij vrij positief op. En toen heb ik een brief geschreven. En uiteindelijk, van een heel traject, ben dat geworden. Ja, want zei ze dat nog, dat ze dat bestuursrecht overal moeten doen. Maar dan had ze dan toch nog wel veel plezier gehad. Ja. Want naderhand kwam ze door in het oog van de storm terecht. Wie het echt maar aan het rommelen op het gouvernement. Ja, dat klopt. Via een omzwerving ben ik weer teruggekomen op het gouvernement, inderdaad. Eerst zat ik eigenlijk aan de gedeputeerde kant en uiteindelijk aan de provinciale statenkant. Ik ben een jaar statenadviseur geweest. En volgens mij mijn eerste of mijn tweede vergadering stapte het hele college op, inclusief gouverneur Theo Bovens. En toen had ik wel even gezegd, wat gaat nu gebeuren? En toen hebben we echt een stormachtig jaar beleefd. En toen kwam uiteindelijk, toen het college opstapte, toen waren we echt gezegd van wat moet Vernoot doen. En toen werd gouverneur Remkes, Johan Remkes, tijdelijk aangesteld. Die had op een gegeven moment een nieuw college, extra parlementair college in het leven geroepen. Remkes had ze ook gewerkt, hè? Uiteindelijk. Ja. Ik heb in dat jaar tijd 3 gouverneurs. Versleten. Versleten, weet ik niet dat het juiste woord is. Maar in ieder geval wel met samengewerkt. Ja. Dus dat wordt wel echt een heel bijzonder, maar ook heel intensief jaar. Ja, dat geloof ik. Maar ik denk wel dat ze daar toch wel lekker op terugkijkt. Dat ze denkt, dat had ik toch wel allemaal van hier kort bij metgemaakt. Het is wel heel bijzonder dat als ze door zit, want we horen nog coronatijd. Het is wel leuk. Ik weet niet, als ooit in de provinciale statenzaal is geweest, bovenin zijn tolkencabines. Als er ooit getolkt moet worden, ken dat van bovenaf. Maar in verband met corona zat ik in die cabine, dus ik keek zo neer op de zaal. En ik zag ze alles gebeuren. Ik zag gedeputeerden weggaan, gouverneurs weggaan, ook weer komen, afscheidsvergaderingen. Die ze allemaal moest voorbereiden. Dus in dat jaar tijd hebben we wel eens ook op het werk om gelachen. Wat ik in een jaar tijd heb metgemaakt, houden we in 20 jaar nog nooit metgemaakt. Dus dat was wel heel bijzonder. Van moeten weer de kunst op een gegeven moment, verslond gaat stapjes over, maar de kunst uiteindelijk op die huidige job uit. Als meester in de rechten was je directeur van de gefuseerde BIEB Landgraaf Beekdalen. Dat was zo goed lekker. Laat ik zeggen, we hebben het net gehad over provinciale staten. Dat was natuurlijk heel intensief. Veel hele lange vergaderingen. Ik heb natuurlijk 2 prachtige dochters, nog vrij jong. En vooral op een gegeven moment kom ik wel in het dilemma van... de kind heel veel uren werken, maar ik vond het ook heel belangrijk om tijd te hebben voor het gezin. En toen zag ik deze vacature voorbij komen. Dat wordt toen nog ook een gefuseerde bibliotheek, maar voor Landgraaf Onderbanken. En toen dacht ik, dat lijkt me wel leuk. Ik vind het gewoon heel belangrijk om een betekenisvolle baan te hebben. Dat ze betekent voor de lui. Ik denk dat ik wel goed ben om dingen te regelen. Ik bemoei me hier alles met dingen. Ik word de vacaturetekst doorlopen en toen dacht ik, dat vind ik nou leuk. En toen ben ik op gesprek gegaan, want een platte tekst is ook niet immer alles. Maar uiteindelijk wordt dat een hele fijne klik die we daar houden. En ben ik directeur geworden van de bibliotheek. Toen nog Landgraaf Onderbanken. En daar kwam naderhand nog de rest van Beekdalen bij, kan ik dan zeggen. Kijk, het is natuurlijk vanwege de verschillende locaties al ingewikkeld. Ja. Maar is het ook qua omvang van de organisatie goed? We hebben op dit moment 8 vestigingen. Dat bedoel ik, ja. Verspreid over heel Landgraaf en Beekdalen. En dat is eigenlijk geografisch best een beetje gek. Want Brunsum ligt nog gedeeltelijk ertussenin. Dus het is een vrij uitgestrekt gebied. Maar we hebben 30 medewerkers, meer dan 200 vrijwilligers aan de organisatie verbonden. Die eigenlijk allemaal wel uit beide gemeenten komen. Dus dat is wel heel leuk. Maar het mag het ook afwisselend, want iedere vestiging vroeg het anders. Je hebt een centrale vestiging, maar ook eigenlijk een dorpsbibliotheekje die een hele andere rol vervult dan een grote centrale hoofdvestiging bijvoorbeeld. Ja. En was er natuurlijk ook niet overal een even grote collectie beukers? Nee, dat klopt. Ja. Nee, voor de kleine vestigingen hebben een heel stuk minder beuk dan de grote vestigingen. Ja. Maar misschien mag ik dat meteen aanvullen. Toen ik begon, wordt de bibliotheek al flink in transitie.
Maar toen ik klein was, driende het alleen nog gewoon boek lezen bij de bibliotheek. Of lenen en lezen. En ik nam het met naar hem en ik kwam weer terug. Maar ondertussen is die bibliotheek helemaal in functie veranderd. Verdomd zoveel meer. En dat stukje boeken is eigenlijk nog maar gewoon een heel klein gedeelte van wat de bibliotheek deed. Ja, want dit is ook veel meer activiteiten hè, om lui kinderen aan het lezen te krijgen überhaupt. Ook lui met een buitenlandse achtergrond die taalvaardigheid of leesvaardigheid bijgebracht krijgen enzovoorts. Ja. Het is vrij uitgebreid. Het is heel uitgebreid. We werken met heel veel partners samen. We zitten bijvoorbeeld van consultatiebureaus, peuterspeelzalen, basisscholen, voortgezet onderwijs. We hebben eigenlijk een leesconsulent in dienst. Die gewoon niet echt leren van hoe moest ze lezen, maar hoe kan een leerkracht het zo leuk mogelijk brengen om die kinderen plezier bij te brengen voor het lezen. Ja. Maar ook als je vanuit het buitenland hierheen komt en je spreekt de taal moeilijk, dan kan je dich helpen. Of in een groot taalcafé, hè, hoe ze ook meteen meer contact hebben met anderen of met 1-op-1 maatjes. Maar we hebben nu bijvoorbeeld in is een hoofdvestiging in het Burgerhuis in Landgraaf hebben we bijvoorbeeld een huisje staan en we noemen dat het Ido-huisje. En als je moeite hebt met bijvoorbeeld een app installeren op die telefoon of je weet niet hoe ze een formulier invult, dan kan ze naar onze bibliotheek toe komen en dan kan ze zeggen help mij. En dan zorg je dat die warm geholpen worden. Want we vinden het wel heel belangrijk dat jullie geholpen worden. Want hoe kan ze nog terecht als ze vragen hebben? Ja, dan kan ze gewoon bellen, maar dan kunnen ze in alle lange wachtrijen terecht. Of je moest online gaan met zo'n chatbot. En we helpen jullie. En dat vind ik heel belangrijk om te doen. Chic. Ja. We moeten even een muzikaal intermezzo en ik moet een speakbriefje had ik nodig. Want ik ken er mensen natuurlijk wel. Ik ken de muziek ook nog wel eens goed. Maar het is nogal lastig. Hè? De vraag is nou, Andreas Gabalier. Ik zing een lied voor die. Ja, dat klopt. Ik zing. Maar dat is gewoon omdat ze dat een leuke muziek vindt. Ik vind het geweldige muziek. Ik ben ooit met mijn man naar een concert in München geweest van hem. Mijn man zei dat ik een hele slechte muzieksmaak heb. Maar dit is een liedje, daar weten al mijn vrienden van, dit is Martine. Okay. Andreas Gabalier. Ik zing een lied voor die. Bij een engel in de nacht, zoveel Liebe lacht. Bei der Hand hat's mich geschnappt und ich hab's ertappt, weil's kein Flügel hat, das klappt. Ich sing ein Lied für dich und dann fragst du mich, magst mit mir tanzen gehen? Ich glaub, ich steh auf dich. Ich sing ein Lied für dich und kann die Sterne sehen. Ich hab mich verknallt in dich. Ondertussen, Martine, ben ze in Erik Gerards in het lief gelopen. Daar had ze gezin met gesticht. De man die had geschiedenis geschreven, want hij is 3 jaar lang prins carnaval van Heerlen geweest. Ook in de coronatijd. Ja. En die hebt met u tweeën eigenlijk een fysiopraktijk. Erik is fysiotherapeut, doet totaal niet. Maar daar had de fysiopraktijk hadden samen. Ja, klopt. Het is ook wel heel toevallig gegaan. Ik geloof er maar in dat bepaalde dingen zo toevallig aan me voorbij komen. In gesprekken of dingen die ze toevallig ziet. En ik stond ooit met een oud collega te kallen. We stonden een tas koffie te drinken. En toen zag die collega van dat ze een zus had die keer met haar partner een fysiopraktijk wil gaan verkopen. En ik wil natuurlijk vertellen dat Erik ook fysiotherapeut wordt. En toen vroeg ik natuurlijk, hoe ligt die praktijk aan? En toen bleek die te liggen in de wijk GMS. Dus eigenlijk midden tussen het hele centrum waar Erik eigenlijk vandaan kwam en hele hei in. En toen zag ik, nou, dat vind ik toch wel heel interessant. Van, hoe zit dat dan? En het avonds hebben we vooral met de eigenaren van toen gebeld. En toen zijn we ook diezelfde week gaan kijken. En eigenlijk diezelfde week hebben we de praktijk gekocht. Maar dat was inderdaad midden in coronatijd. Dus dat was best spannend. Want wat steeds zich te wachten en hoe gaat het weer met alle lockdowns en mogen ze patiënten wel blijven behandelen. Dus we zijn heel klein gestart, eigenlijk Erik alleen als therapeut. Zoals ze zei, hij is de therapeut, manueel therapeut, of hoe ze het ook precies wil noemen. En ik natuurlijk niet, maar ik ben heel gestructureerd. En ik heb wel eerder gezegd, ik vind het leuk om dingen te regelen.
En ik denk dat als ze een praktijk of een eigen zaak begint binnen een gezin, die is natuurlijk nooit alleen. Dus we zijn er samen ingestapt, ieder vanuit zijn eigen expertise. Ik heb me bijvoorbeeld gericht op het afsluiten van alle contracten met zorgverzekeraars. Hoe regelt ze bepaalde protocollen en procedures in. En Erik is natuurlijk begonnen met zijn stukje hoe ontzettend goed is het behandelen van mensen. En kijken van hoe kan ik jullie zo goed mogelijk helpen. Ja, en inmiddels is dat gegroeid, maar er zit er nog immer in ook, dus zeg maar voor een stuk organisatie. Ja, maar dat wordt wel, door de jaren heen is dat steeds minder geworden. Ja. In het begin moesten echt allerlei hele kleine dingen regelen en ook hele grote. Maar ondertussen staat er eigenlijk, ik ben best trots op een hele stabiele praktijk. Ja. En dat maakt dat ik steeds meer een stapje terug mag doen. Oké. Ja. En we moeten het natuurlijk gaan over wat ook heel belangrijk is in die leven, in het leven van de familie Hazen. En dat is de schutterij. De schutterij van Groot Genij. En ik begin even met een stelling. In de dorpen daar grond de schutterij wie cool. En in de stad wil het niet. Eens, helaas. Ja, klopt. We bestond dit jaar 176 jaar. En nogmaals, de schutterie is wel echt, zoals ze zei, daar ben ik met opgegroeid. Mijn overgrootopa was al lid van de schutterie. Mijn opa was generaal, mijn pap is generaal. Weet ze, dat is generaties langs de deur gegaan. En ik ben nu bijna 30 jaar lid. Ik was ooit het eerste vrouwelijke lid van de schutterie. Okay. Maar we hebben het moeilijk. We zijn nog een samenwerking aangegaan met de stadsschutterij Sint-Sebastianus hier in Heerlen. Die het ook heel lastig had. Die hebben het ook heel lastig. En soms ben ik wel eens jaloersmakend en het kijken naar andere schutterieën, vooral uit de dorpen. Die lijken te floreren. Ja. En we hebben het gaat lastiger, maar we proberen wel een hele creatieve oplossingen, samenwerkingen te zoeken. We hebben een tijdje samengewerkt met Edelwijs. We werken dus nu heel veel samen met de stadsschutterij. Daar lopen we ook samen de optochten met, als er bondsfeesten zijn, of het Zadelaaf of het Ola's. En dat gaat prima. En zo kunnen we ons momenteel aardig raden. Ja. Maar, Want de best bestuurslid, vicevoorzitter en de best marketenster. Ja. Dus echt een hele traditionele rol binnen het schutterswezen. En dat is nog helemaal met plezier. Want dat betekent ook dat ze gans het zondige in het jaar bezat is. Hè? Ja, we hebben in principe 5 tot 6 schuttenfeesten. In ieder geval zijn in de lente- en zomermaanden. Dan hebben ze natuurlijk nog eens patroonsfeest. We vieren Sint-Sebastiaan, zomer in januari. En met hemelvaart hebben we Vogelscheet en nog met Pinkster de processie en de kermisrondgang. Ook al is er nog geen kermis meer op hele hei. We zijn het wel heel traditioneel. We gaan eerst naar de kerk, dan bij besturen bezoeken in de pastorie. En we gaan langs het cafés op Groot Genij. Ja. En nieuwleden zijn welkom. Heel graag. Die melden zich bij dich of bij... Die mogen zich dus immer bij ongetwijfeld een website was... Ook dat, en een Facebookpagina. En ze mogen zich helemaal bij mij melden, ja. Nou ja, de schutterij. Er zouden nog over zoveel dingen in de hand, maar vanwege de tijd moeten we langzamerhand een einde eraan breien. Maar ik weet zeker dat zo nog wel een boodschap voor ons has over het lezen, wie belangrijk dat is. Ja, zeker. Ik denk dat ze als ze goede basisvaardigheden hebben, dan heb ik het niet alleen over lezen, maar over schrijven of rekenen. Dan kunnen ze meedoen in de maatschappij. Want als ze zien dat ze dat niet hebben, dan lopen ze echt wel achter met bepaalde zaken. Van hoe vult ze een formulier in of hoe leest ze bepaalde informatie op een website. En dat stukje begint vooral met plezier hebben in het lezen. Hè? Dat ze het leuk vinden om het te doen. En dan komt de rest vanzelf. En er zijn heel veel mogelijkheden, niet alleen om een boek te lezen, maar je kunt op heel veel manieren leuk bezig zijn met lezen. Dat kan door middel van spelletjes of een aanraking komen met zaken. Als het maar blieft doen. En van kleins af aan voorlezen, dat is het belangrijkste. Nou Martine, versleet er af met het Elske. Wie gewend, daar ben je een groot liefhebber van, had ik begrepen. Uiteraard. Maar daar has vast en zeker voor de kijkers thuis nog een stichtelijke boodschap. Blijf gezond, je kunt niet veel doen, maar geniet van je dag, want het leven is veel te kort. Zondag. Dankjewel. Angerkier bij Moelen met Pelt. Een zwaar kruisboog die met houten pijlen, die wel verzwaard zijn met een huls.
Want de pijl afgeeft, gaat in 1200 kilo weg. Dus ik is echt... In de shower. Ja. Oké.